Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwien Live. De draait duurt om 1 single en 3 albums. De single komt van Jamila X en de albums komen van Zea, de Anne Veenstra Band en Dina. We zetten wij mij het album Hard. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. I'm lost. I'm alone again. Deeper into waking life. I am weakened by the cause of you. I am lost in the strange, quiet now. And I stood there, naked before you, and you turned me down. And I will pick myself up again. I return to myself. What do you say? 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 And I know you are suffering, 'cause I see right through you. In these sad eyes, I have discovered you need love as much as I do, as much as I.
Indrukwekkend begin van deze aflevering van Noorderwind. Dina en Mirjam zitten hier in de studio. Ik zet even een krukje del. En het draait al een beetje om dit album, dames en heren, waar ik in de hoorn ha. Een mooie vinyl plaat trouwens, is ik er maar even bij onder de titel Hard. Dames, welkom. Leuk dat je er binnen. Kun je eens uitlezen wat voor plaat dit voor jou is? Oeh, ja, nou, in werk een voor corona tocht van het is een plaat die zei kom maar bij mij, ik trest die wel. En later dacht ik, ja, maar ik weer degene die het meeste trest zelf nodig hier. Dus dat is eigenlijk de plaat van mij wun terug dat ik terug corona wat afstand nemen koe van ja, wat heb ik nou eigenlijk maken? Maar en toen dacht ik, ja, maar ik hier gewoon heel soort verdriet ik en pine en dat zit ik echt in het album verwerken. Maar ik ging hem ook voor het eerst zelf produceren, dus het hele creatieve proces daarvan. Dus het had een heel soort facetten, deze plaat. Maar echt mijn hele product gevoel dus erin. Ja, en ik denk dat ik nooit oors wezen zal bij mij. Dat ik echt, Ian ben ik altijd maar een heel soort gevoel jongt en heel soort emotie en giet ik altijd heel diep. Maar dat is mijn manier om de dingen te doen. En ik deels natuurlijk mijn therapie, want zo werkt het dan ik bij mijn muziek. Juist, wat een soort therapeutische plaat dan? Ja, nou in het screwproces heel erg. Hè. Dus dan zit je nog heel erg in die emotie en dan ben je aan het screwen en dan gewoon tegelijk. En later giet dat door en neem je er meer afstand van. Maar ik hier zelf net in de gaten hoe Jip het eigenlijk ziet. Totdat ik dus er afstand van nam en dacht van oké, ja, dit is wel even wat. Ja. Ik vind het een prachtige plaat. Het is heel sfeervol. Nou ja, gevoelsmatig, meer dan voor mij. Een aantal muzikanten mij die. En ik weet dat Mirjam met mij die in hebben. Die zit je hier wel bij in de studio. Mirjam, het Fries nog niet helemaal machtig, geloof ik. Nee, sorry. Hoe is dat om met iemand mee te zingen, letterlijk, die daar zelf heel veel gevoel in heeft gelegd, in de nummers in ieder geval. Krijg je dat mee of zing jij voor je gevoel een heel ander nummer dan? Nee. Ik voel zeker wel het gevoel wat zij in de liedjes legt. En het mooie aan Dina muziek vind ik altijd dat het ook beweegt, zeg maar. Het is altijd in beweging. Dus dan is het ook wel eens dat ik zeg maar echt moet afstemmen op wat zij doet. En dan proberen daarin mee te gaan. En ja, dat gevoel dat zit wel duidelijk in de liedjes. Is moeilijk om te zingen, want ik zat net mee te luisteren en denk, dit is wel heel veel timing. En heel veel tweestemmig, met een hele simpele gitaarsound eronder. Dus het moet ook wel heel erg kloppen, hè? Ja, moeilijk niet per se, maar het is wel... Het is zeg maar wat ik zei, dat aanvoelen. Dat je op het juiste moment de juiste dingen zingt, zeg maar. Treed je al lang met haar op? Ja, volgens mij zelfs al 2013 eigenlijk al. Ja. Goed, dan voel je elkaar op een gegeven moment ook wel goed aan. Ja, dat is zeker waar. Ja. Oer-oren muzikanten sprutsen. Hoe hast deze plaat via geproduceerd? Hast het zelf dingen? Maar hast er een protte muzikanten bij belutsen of juist net? Uiteindelijk waren het er steeds meer. Het begint vaak simpel, hè? Ja, eerst dacht ik, dan wel alleen nog gitaar en basgitaar en zang. En toen kwamen nog drums en percussie en gastmuzikanten. Een hele mooie kora-speler uit Senegal, Vieux Sissoko. Kora is al een heel bijzonder instrument, dus dat hebben we op het album die. Dizzy Redo zit erop, accordeon, melodica, en heel soort gitaareffecten uiteindelijk. Maar ik koe zo stapgewijs ik steeds weer iets toevoegen. En dan zie ik zelf dagen in mijn studio om dan dat al weer iemand kort te puzzelen in is. Maar wel super. Hoe weer dat de eerste keer? Ja, het duurde natuurlijk al heel lang, omdat ik de software nog net machtig wie en Hoe vaak best leuk op een computer was? Wat ik die hier, ik hier in al die jaren daarvoor heb ik het bij het produceren en het editen heb ik er altijd bij zitten. Dus dat heb ik toch opslaan. Dus Goed oplet. Ja, maar dat woe ik. Ik wil altijd wel een soort van controle nog hebben over mijn product. En dus toen ik het een keer zelf dwang, toen ging het makkelijker in die zin van ik wist een paar dingen nog net, maar ik kon wel heel goed in die flow rijden om echt dingen te maken op de computer dan. Ja. Je hebt 2 nummers nodig aan. Welke heb je nodig aan? Wij hebben nog Humbled
En we hebben nog Slow Down. En deze, What Do You Say, die krijgt spelen, die is juist eruit kan. Als single, hè? Als single, ja. En hij is nog een keer opgenomen, maar dan de akoestische versie. Dus dat is, ja, daar heb ik heel veel behoefte aan. Omdat alles uit te klaaien. En alleen nog gitaar en zang. En nee, het is een hele bijzondere opname. Waarin ik mij Bonne van der Waal, Jerut Sissel opname in de studio. En dat weer super. 2 nummers dus nog van Joert, in ieder geval een duo. Dina en Mirjam. En de platen van Dina en die heet Hard. Live in Noorderwien. Cause I move with the trees, I bow to the air, I flow like water. I have a lust for life, I breathe the air, and today I am humbled. I am humbled. Started to breathe this air for you, 'cause you were a part of me. I know we will meet again. It lies in our destiny, 'cause we share the same life, same life.
which choices you have to make. But breathe, sister. Just breathe, brother, and slow down, sister, 'cause it washes all over you. Slow down, brother, 'cause it's wearing you out. Heal and nurture, feel and nurture. Heal and nurture, feel and nurture. Heal and nurture, feel and nurture. And see how wonderful, how beautiful, how soft and tender life can be. 'Cause life will show you how to slow down when it's all too much and you're carrying yourself around. I can't tell you which choices you have to make. Breathe, sister. Just breathe, brother, and heal, hold, and nurture. Feel, hold, and nurture. Heal, hold, and nurture. Feel, hold, and nurture. Heal, hold, and nurture. Feel, hold, and nurture. And see how wonderful, how beautiful, how soft and tender, how playful and curious life can be. So slow down, so slow down. Ja, hoe sfeervol was het ha? Mooie muziek van Dina. Het zit al hier op deze plaat, zit ik er maar even bij. Vernieuwenplaat, zo'n sfeervolle noemers. Dina, doe hier al een beetje het verhaal, maar welke emoties dat deze plaat maken hast. Is dat tekenend voor de fase waarin je het ziet? Of bist u sowieso altijd heel emotioneel met je eigen muziek belutsen, is maar? Ja, ik denk dat ik wel heel erg vanuit emotie en gevoel screw. Maar ja, in principe dat de meeste muzikanten of artiesten dat natuurlijk ik. Maar ik zie het toen wel heel duidelijk in een fase waarin ik
Ik wie op zoek naar de liefde. Ik wie daar heel wanhopig soms haast in. Van waarom just mij net, waarom yes mij net, waarom ben ik net goed genoeg. Een soort van, als ik twijfel in om mezelf. En tegelijkertijd voel ik sterk wezen. Voel ik net soort van minder gaan. Dus daar in die fase zit ik heel erg in die ziektocht als het ware. Van hoe doe ik dit nou? En ik heb al om mezelf bewezen dat ik al innig wezen kan. Maar is er een in van mij? Ja. Nou, het gevoel is het gevoel natuurlijk. Hè? Ja. Ja. Maar Fastlane op een plaat, dat levert Wolf vaak hele mooie kunstwerken op. Hè? Ja. Ja, en ik heb hem uiteindelijk gevonden. Dus ja, het had ik wat opleveren. Er is een happy ending bij. Ja. Nou, dat is altijd wel mooi. Een soort Hollywood verhaal. Ja. Ja. En gelukkig in de platen nog. Leef het daar maar op horen. Ja. Sowieso even over die muziek. Want in welke fase zit het nou eigenlijk? Want het is wel mijn wereldmuziek heel bedwaande west. Bij complete bands. Daar ben ik wel weer eigenlijk heel solistisch bezig. Waar groeit het naar taal op dit stuit van die gevoel? Nou breng ik dan een EP, echt een akoestische EP uit. Waarin ik dacht van ik wil eigenlijk nog meer van mezelf zien en nog kwetsbaarder mezelf opstellen. En ik heb in de coronatijd heb ik nog 2 nummers, maar echt wat meer elektronische invloeden opnam. En die komen volgend jaar uit. En eigenlijk ben ik er nou om taal, wil ik eigenlijk heel graag een plaat in het Fries maken. Dus dat is wat er nou eigenlijk in mijn holle zit om te doen. En in welke vorm, of het maar echt mijn band, of misschien wel gewoon heel lied. Mijn ervaring is wel hoe groter de band, hoe ingewikkelder alles ik weer word. En soms is het. Ik wist altijd van deze nummer steen nog steeds dat ik alles rauw hel is. Maar alle toeters en bellen zit, maar die al je bijdragen om de sfeer en om het gevoel. Maar ik alles voor het hel, dan is het nog steeds Dina, zeg maar. En dan zit er nog steeds iets in wat ik graag jaren wil in een nummer. Die geurwerken met Zea, Arnold de Boer. Ja. Dankzij Lieds ben je bij elkaar kwamen eigenlijk. Dat had resulteerd net in maar 2 nummers. Die game ze spelen. Dat wie gewoon een schot in de roos, om het zo maar eens uit te drukken? Ja, absoluut. Wij hebben heel erg dezelfde visie op muziek en op muziek maken. Terwijl we uit een hele andere hoeken komen beide. Het is haast tegenovergestelde. Maar we voelen elkaar wel heel erg in het soort pure van wat in de muziek zitten moet. En we hebben zelf, ik echt die leefde van West-Afrikaanse cultuur. En Arnold had natuurlijk mijn Ghanese bandtour. Dus daar zie het ik. En daar hebben we beide een bepaalde ding van leerd die we meenemen in dit leven. En dat gaat echt over verbinding, over inclusiviteit, over diversiteit. Over dat we alle hier mensen binnen en dat we alle hier een waarde hebben. En ik denk dat dat weer heel fijn om met hem te delen. En daarna is Arno, wij zijn vrienden worden, zeg maar. En ik iemand die ik opbellen kan van ik heb dit idee, volgens mij met mij denken, zeg maar. En dat is gewoon heel bijzonder. Dat is een extra cadeau op alles. Kortom, reden genoeg om ze beide uit te nodigen. Dina natuurlijk solo in verband met haar album. Straks ik Arnold de Boer, Zea dus. Met zijn album, maar daartussenin 2 duetten van Dina en Zea. Ik smier alles in een doze. Nimmer dat ik in mijn
Wedder, dat mij missen zilst. Let mij neer wegin. Waar is de stoel dat ik mooi daar op steen heb? Waar is de spiegel die het op een groen voelt? Lees je in de kranten, man kroept van makken. Und voorbij wie het massen hast du net schon. Mijn leven, leven, leven. Sjoch naar mij. Ik steen tjeno dij. Zo mooi als ik mij viel. Let mij neer wegin. Look mij dichterbij. Ik beweeg je maar daar mooi. Zo mooi als ik mij viel. Let mij neer wegin. Breng mij die puzzel van 10.000 stukken. En ik lift lof bij mees groen bij groen. Les juni de sterren, de kopkoningin stiet poeten te wachten. Als sto aan het short, mijn leven, leven, leven. Sjoch naar mij. Ik steen tjeno dij. Zo mooi als ik mij viel. Let mij neer wegin. Look mij dichterbij. Ik beweeg je maar daar mooi. Zo mooi als ik mij viel. Let mij neer wegin. Sjoch naar mij. Ik steen tjeno dij. Zo mooi als ik mij viel. Let mij neer wegin. Look mij dichterbij. Ik beweeg je maar daar mooi. Zo mooi als ik mij viel. Let mij neer wegin. Let mij neer wegin. Oh, wat moeten wij dan als wij geen geld hebben? Oh, mijn lief, wat moeten wij dan doen? Herinneren wij naar de stad voor een muntstuk of twee? En we zongen de zwart van uw zon. En wat moeten wij dan als er een band komt? Oh, mijn lief, wat moeten wij dan doen? Jouw wij hadden mooi on die mem en die huid. En we zongen de zwart van uw zon. En wat moeten wij doen als een van u ziek wordt? Oh, mijn lief, wat moeten wij dan doen?
Rust op mij uit die nest, breng ik die nooit in graf. En we jongen de zwart van u zo. En wat moet wij doen als de hemel hem stilhoudt? Oh, mijn lief, wat moeten wij dan doen? Jaren wij het bazoen, gaan wij op in het vuur. En we zongen de zwart van u zo. En wat moeten wij doen als wij geheeld haar? Oh, mijn lief, wat moeten wij dan doen? Rennen wij naar de stad voor een steek of twee? En we zongen de zwart van u zo. En we zongen de zwart van u zo. En we zongen de zwart van u zo. Prachtig hoe die twee stemmen bij elkaar komen. Dina en Zea. En Zea zit ik er voor maar even bij is Arnold de Boer. Van origine komt hij uit Makkum. En hij is hier net alleen vanwege dit duet, maar ook vanwege zijn nieuwste album. Dina nog even een gouden medaille. Het album dus, uit, clear, op naar de volgende. En dan een Friestalige dus. Ja, in de toekomst wel. Dus ik hoop daar 2022 mee te starten. En hoe weer toen met Zea, Arnold de Boer, Geert Wurtker Seistel. Dat is eigenlijk een schot in de roos geweest, hè? Ja, gewoon heel fijn. Het gaat op een hele makkelijke, natuurlijke manier. En nou ja, heel fijn om hem te zongen en te werken. Dus ik mij bij Explore Noord? Ja, zeker. Dan ben ik er ook bij. Ja. Arnold, welkom. Leuk dat je best hier in de studio van Noorderwien. Laten we daar voor even mee beginnen. Straks 10 album even, waar we bepraten beginnen. Maar du hast een speciale show op Explore Noord. Het begint na je weken. Wat is er al je doen? Onder andere met Dina eigenlijk, hè? Ja, Dina doe ik dit festival mee. Wat moet we doen als we geen yield hebben? Die stiet ik op een nieuwe plaat. En ja, voor mijn nieuwe album heb ik eigenlijk al je gasten uitnodigen. Eigenlijk dat had ik te maken met het feit dat ik heb bij een mooi boek erbij maken. Eigenlijk bij de LP en bij de CD zit een boek. En daar heb ik al je oerzettingen in. Ik heb al je mensen uit mijn kennissenkring, vrienden, muzikanten, heb ik vregen om in hun taal, van hoe de hele verhaal, een oerzetting te maken naar hun taal, van een Fries nummer van mij. En een aantal van die mensen heb ik dus uitnodig om mij te doen op de presentatie bij Explore Noord, ja. Ja, want als het in het album zit er inderdaad een prachtig boekwerk bij. Soms zit het wel fjouwer keer vertaald erin. Hè? Dat weer dus echt de bedoeling. Ja, zeker. Eigenlijk, ik hier maar mijn eerste Friese plaat, morgen ging ik die. Hier ik de oerzettingen naar het Engels dienen. Eigenlijk voor het publiek dat wat aan het Frieske net zomaar even verstaan kan. En ik kwam er al vlug achter dat, ik speel hier een soort gewoon Boetenfriesland, ik in Nederland. En ik denk, voor de nieuwe plaat mag ik Nederlandse oerzetting. Dus Fries, Nederlands, Engels. De drie talen als het ware die om je heen lezen, die ik dagelijks broek. Nou, dus de Frieske, praat ik met de familie, met de band. Thuis, Nederlands, dat praat ik overal. Maar ik ben in Amsterdam en ik zit met Engelse muzikanten in de band, in de acts. En dan praat ik een soort Engels. Maar die vierde taal, bij elk noemen dus een oor, de vierde taal, is als een soort bregen naar de vrouw. Ik koers zelf net op paard houden hier, wist ik dat wel altijd een wend ben. Dus ik denk, ik hel de vrouw naar mij ta op deze manier. En ik maak voor elk nummer een oren ingang, een oren bregen, zeg maar, naar een vreemde taal, zeg maar. Ja. Er bent al een hele tijd dwaande. Ja. De eerste album, Kowtow to an Idiot, is ook al een hele tijd verlien uitkwam. Is dat een hele oren Zea do en no intussen? Ja, dat wel, ja. Dat wie in 2000. Ik ben een hele, ik ben Oerl West alle kanten opgegaan en wij waren toen nog met z'n vieven als CA, als band. Het is als band begonnen, hè? Ja, klopt. Ja, mijn vriend van het Boogman College uit Snits en we waren naar Amsterdam gegaan en we begonnen een band.
En op een gegeven moment blunde nog 12 van Hoer. Ben ik een duo west, maar Remco. Maar die heb ik op een gegeven moment in Rusland efterlitten. Bij een Russische tournee, bij een Russische vrouw. Nooit pensioen dus? Nee, maar hij komt, als alles goed gaat, hij komt wel. Hij leeft nog wel. Ja, hij leeft zeker nog. En hij komt naar Nederland, want hij heeft nou een duo met zijn Russische vrouw, want die is drumster. Dus dat is ik weer heel mooi. En dan begin ik weer wat met hem Daan gewoon op tournee. Is de bedoeling al, ja. Maar dat is hartstikke leuk. Maar eigenlijk sinds 2008 ben ik solo als Zea. Ja. En toen op een gegeven moment kwam daar... ik altijd in het Engels en maar een soort elektronica. En op een gegeven moment ging daar een door die me in hollen van... dat ken ik in het Fries, maar dan oors. En dan volle meer Tamizelf. Strip down, vetvrij, akoestisch, direct en poëtisch. Die kant is dat. Ben ik op gang, ja. Welke is als eerste doen? We romkomen, denk ik als eerste jongen. Ja. Wer wiest du? Wer hast west? Wat hast die? Wer siehst du? Ik wie de kwiet. We waarom komen, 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 we waarom komen. We waarom komen, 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 we waarom komen. We waarom komen, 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 we waarom komen. Daar is me nog in tuutje. Bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Net zomaar voordraven, bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Net zomaar oersteken, bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Net zomaar bij een oor naar binnen rennen, bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. En mijn hand vasthouden. Bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. En mijn hand vasthouden.
bij mij waai. Toen viert de tier, toen viert de strijd. Geen bij mij waai. Want die domme tiert, vol van misverstand. Kom, viert het waan. Het is verspillet tiert. Hoe vaak hebben wij net. Maar je snijend wordt, uw geluk ombracht. Kom, dat is voorbij. Geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Ik zie je voorbij in het stof van de dieken. Pedels van Rijn, pedels van Douw. Ik zal heel mijn leven werkje zoen de rest. Wist mijn vuur en jacht, mijn goud en wat bedekt. Ik begin een land in de liefde lint, in de liefde streamt, daar wist ook geen ding in. Geen bij mij waai, geen bij mij waai, geen bij mij waai, geen bij mij waai. Geen bij mij waai, ik beding voor die, wat een blauwe rit, taal en kult voor die. In de hitte ze wij me koorde, wie der een peer, dat zelfs weer vond. Ik vertel ik die, hoe een koning die stoor van nostalgie, hunker je naar die. Geen bij mij waai, geen bij mij waai, geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Want uit de vulkaan, stil en verstoorn, breekt de lange tijd, doch het vuur weer on. En de baardengroen wordt vaker gewaaks, volle hege steen en het nije groen. Wiet mint het zwaard, zwak de vrijt maar krijgt, daar ligt mint de nacht, mijn het mint in hart. Geen bij mij waai, geen bij mij waai. Geen bij mij waai, geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Nee, ik wil niet meer. Nee, ik praat niet meer. Ik wil enkel nog. Ja, de hoesto praast. Sjen hoesto lakest. Witte hoesto starig. Door de kamer dwaalst. Nee, ik vreeg het meer. Ik wil niet skaad wezen. Ik wil niet voetstap wezen. Ik wil die azem wezen. Geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Geen bij mij waai. Sjoch, zwaai en luisteren. We trainen verleiden, skil je moe die garage. De band moet er nij, om jij me een koud blok marmer. Manche die winterkleer, haar op mij vlokken, goele razen. Niet wollen, beleef je bitter kelt, ik sjoch in. Ere verstaan je, die moeder loopt waai. Die hege lezers van glas, die schaut ook naar klooi. Daar lezen je bent te sliepen, die ken het zonder huid. Vlug kom u die stegen. Er komt een oude hoorn, maar in het dwarsstrode tuin. Broek even niet verstaan en klim net boppen op dat verrekte standbeeld. Daar hing je camera, zie had er duizenden online. De banden genocide, wie dat ere verstaan je, die moeder loopt waai. Die hege lezers van glas, die schaar ook naar klooi. Daar lezen je bent te sliepen, die ken het zonder huid.
Zea, oftewel Arnold de Boer, hier live bij u in de studio. Komt van zijn nieuwste album. Het is eigenlijk een soort boekwerk worden. Wist nog dat er neert weer. Wat een project, Arnold. Zeker, ja. Bist er lang met de Waan de West? Of is dit typisch een coronaproduct, snel en compact? Nou, ik moet daar Tajan, ik hier de tiert aan 20 man, ja. Ja, dus dat is eigenlijk wel zo ontwikkelen. Ik denk dat als we net die lockdowns handingen en dan, ik ben gewend om iets van 120 optredens per jaar te doen. En ik ben heel soort de vrouw in. Dan hiek het net zo kind, dat klopt. Ja. Is het een plaat werd alles een beetje bij elkaar komt? Ik bedoel, de broekst het Friesk heel bewust. De meeste noemen ze het zelfs kunnen, maar wel bij mijn oren ik opnam. De spelers ik nog in die X, de best een product waren met wereldmuziek. Kies het al je waarom je op deze plaat of juist net? Ik denk het wel ergens, want het is toch, het zit ik al in me. Al die dingen die ik zien kom, de mensen waar ik maar speel, de land waar ik heen ga, waar ik optreed, waar ik naar Tarreis rijd, de mensen van daar waar ik maar speel. Ik leer continu van alles natuurlijk. En dat giet ik in me zitten. En datgene wat meer raakt, dem ook wat met waan. En dat komt er ook weer uit. Dus ik denk wel dat zit in mijn manier van spelen. Dat zit in de teksten die ik schreeuw. De teksten die ik eventueel uitziek van dichters, werk wat met waan wil en zo. En dan uiteindelijk dat ik al die oerzettingen heb. In al die, nou uiteindelijk zegt je taal in het boek. Dat ben ik al even maken terug mensen die ik ken, uit de muziekvrouw. De mensen uit Ghana, uit Vietnam, uit Schotland, uit Ierland. En zo. Dat is dan, dat jij ik bij mijn netwerk als het ware. Dus ik koes zelf net de vrouw in, maar zo hek de boel toch naar mij te hellen. Nou ja, maar altijd zo vier weer is. Was dan de vrouw waarin? Ja, zeker. Ik heb juist in Brussel spelen. En het is fantastisch. Het is zo ongelooflijk. Het is haast drugs, wist je wel? Echt. Of het is gewoon drugs. Muziek is ik drugs natuurlijk. Maar dat is gewoon weer op een heel vreemd plak. Alles is oors. Er moest alles weer opnieuw uitvinden. De mensen binnen oors. De taal is oors. Het eten is oors. Ik heb spruitjes eten. Brussels sprouts. en dat jouwt zo'n ongelooflijke kick en inspiratie om weer te spelen en van alles weer te doen. Ja, dat is wel ongelooflijk fijn. En op het moment dat het dan 20 maanden haast naar DNS, of een heel skof naar DNS, en de meest werd even dat doen, als het ware. De kist werd ergens spelen in een vreemde stad, in een vreemd land. Oor mensen, oor de gezichten, oor de gebouwen, oor de geuren. Dat is ongelooflijk. Dat is echt, dat jouwt zo ongelooflijk vol, hè? Ja. Tekst mag nooit de bord uitlezen, maar toch even hoe deze plaat, als al die 15 nummers bij elkaar gooit. Wat is het verhaal, was een beetje in generaal vertellen was met deze plaat? Ik denk wel dat eigenlijk, één ding wat er wel heel sterk in zit, wat mij betreft, is dat taal is eigenlijk een vorm van muziek. Zeg maar, de taal die ik vind en waar ik maar buiten zie, daar zit ik een ritme in. Dus in de poëzie en daar doe ik van alles mooi. En omdat muziek altijd heel makkelijk alle grenzen noer giet, als taal muziek is, dan giet dat uiteindelijk ook heel makkelijk de grenzen noer. En ik ging op tournee met muzikanten uit Ghana, uit Ethiopië, en die zongen al in hun eigen taal. En ik ging mijn eigen Friese versjes en ik dacht op een gegeven moment, ik zeer dat. En muzikanten spelen horen al, mensen verstaan het net, maar ze begrijpen het wel. En dat merkte dan ik. En ik had hetzelfde, ik verstaan ik al die taal net. Maar ik dacht, ik moet dat gewoon niet gaan. Ik doe gewoon mijn Friese versjes, die speel ik in Bulgarije en in Spanje en juist in Brussel. En mensen reageren er altijd op. En ze zijn nieuwsgierig naar het verhaal, wat er dan weer achter zit. Dus ja, dat daar ik een verhaal in zit en dat die taal eigenlijk maar de muziek, als vorm van muziek, alle grenzen noorgiet. Ja, ik kon we net voorthouden hier, heb ik het toch dingen. Dank u wel. Oké. En Zea, Arnold de Boer dus, is met zijn album en die muzikanten al je live te zien in het Explore Noord Festival. Neushoorn, Grutte Seel, Komende Vreed. En dan heet het Zea en de Vrood. Nou, van hier de Vrood burger naar de oren. Maar die had zijn hele band meenamen. Ik had hoe de Anna Veenstra Band live in Noorderwien. Ik wil proosten op de liefde
Ik wil proosten op geluk. Ik wil proosten op baggers. En op een lekkere fuck. Ik wil proosten op de lol. En ik wil proosten op je lach. Ik wil proosten op de dag dat ik jou voor het eerst zag. Ik zeg proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ja, voor altijd proost. Ik zeg proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Voor altijd proost. Ik zeg proost op de blauwe lucht. Ik zeg proost op de felle zon. Ik zeg proost op alle vrienden die ik ken en kon. Ik zeg proost op de waarheid. En proost op lief zijn. En proost op orgasmes. Ach, groot of klein. Ik zeg proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ja, voor altijd proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ja, proost. Voor altijd proost. Ik zeg proost op homo's. Die zijn nog veel te vaak de lul. En proost op verdraagzaamheid. Zonder flauwekul. En proost op respect. En proost op alle kleur. Ja, proost op lieve mensen. En proost op geen gezeur. Ik zeg proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ja, voor altijd proost. Ah, proost. Ja, proost. Ah, proost. Voor altijd proost. Ja, proost op de momenten waarbij alles klopt. En proost op Van Basten, die heeft er heel wat in geschopt. En proost op vrijwilligers, die doen alles voor nop. En proost op koude flessen bier, vol maar zonder dop. Ik zeg proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ja, voor altijd proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ik zeg proost. Proost, voor altijd proost. En proost op Betty Blue. En proost op Amelie. En proost op Bram en Nies. En Annie en Sylvie. Ja, proost op de dierbaren die niet meer leven. En proost op de mooie herinneringen die aan hun kleven. Ik zeg proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ja, voor altijd proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Oh, proost. Ah, voor altijd proost. En proost op de pieken. Ja, die nog komen. En proost op de liefde van je dromen. En proost op genieten. En proost op houden van. En proost tot je niet meer proosten kan. Ik zeg proost. Ja, proost. Ik zeg proost. Ja, voor altijd proost. Ja, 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 proost. Oh, proost. Ja, proost. Voor altijd proost. Ja, alles komt goed, zei de kapitein. Maar de golf was te hoog en de boot te klein. Voer voor de haaien, maar de buit is binnen. En de ronselaar kan het nieuw beginnen. Ja,
moderne Indiaan. Ja, dit is het einde. Dit doet de deur dicht. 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 En alles komt goed, zei de moeder tot haar kind. Een bomgalom, ze verdween in de wind. 86 levens vlogen door de lucht. Het leven lijkt een vooropgezette klucht. Ja, dit is het einde. Dit doet de deur dicht. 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 En alles komt goed met onze Turkije-deal. Een onzichtbare muur, afgekocht met iTeal. We wassen onze handen in de Middellandse Zee. Ze blijven vuil. We behandelen mensen als vee. Ja, dit is het einde. Dit doet de deur dicht. Wij doen de deur dicht. Wij doen de deur dicht. Wij doen de deur dicht. Ja! Ja, alles komt goed, ik weet niet wanneer. Als iedereen dood is, is er geen ellende meer. Dan is iedereen gelijk, geen baas, geen knecht, geen gekut. Over goed of slecht, ja, dat is het einde. Maar een open deur, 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 een open deur. Ja, de plaat viel even uit met die prachtige vakkant. Daar heb ik verder niks hoe zeggen, maar hij hiet dubbel en dwars. En er zit 12 vinyl platen in. Dat vind ik hartstikke mooi, Anne Veenstra. Wie dat, vond ik de bedoeling dat hij vooral op vinyl uitkomen moest? Jazeker, ja. Dat was de grote wens. Eindelijk een keer op vinyl. Eindelijk. Ja, na 3 cd's. En zei, nou, we leven nou nog. Laten we nog een keer proberen om iets op vinyl te brengen. Dus vandaar, vinyl. En de jonge dame, dat is de boordvamke? Ja, dat is inderdaad dat is een ex. Maar die wou nog wel nog een keer op een foto. Ja, vast. Hè? Ja, ja. Wat is dit voor plaat voor die? Is het een verzameling van versjes die het al op de plank lezen hier? Of hij met echt zo'n skreun naar deze plaat aan? Nee, dus de eerste LP die zit met allemaal nieuwe nummers. Tenminste, vorig jaar heeft het maakte. En de tweede LP met allemaal nummers van de eerste 3 cd's. Dus een selectie uit de eerste 3 cd's heeft op het tweede LP geklapt. Wat is hoe deze plaat? Hoe hast deze bij elkaar skreun? Maar de hele band? Of eerst dan eerst al in zitten? Ik doe alles alleen eerst. Dus ik maak de teksten en gitaartjes erbij of piano. En dan roep ik de jongens erbij en dan ga ik met het hok zitten. En dan, nou jongens, maak ik met z'n allen iets moois van. Dat is een beetje de opzet. Ik doe de inbreng en er staan de jongens dan wat leuks van te maken. Ja. Hoe hast dat schreeuwen? Is het echt alleen wat beetje piel op de gitaar? Of begint het met een tekst? Dat kan van beide kanten komen. Soms ga ik op vakantie en heb ik een boekje met en dan schreef ik de hele vakantie wat teksten. En soms is het gewoon een pak gitaartje en een leuk loopje en dan neem ik het even op. Dus het loopt finaal door elkaar heen. En wat mij opvalt, ja, de teksten, soms gaan het over liedse verhaaltjes die mij maken haast. Soms ben ik wel maatschappij kritisch. En dan is het even, ja, dat was dat van al van Veenst. Is dat ook een soort mengvorm die is graag worst op die plaat, van alles wat? Ja, absoluut. Het is gewoon wie ik ben, dat is lachen, verdriet, janken, alles. Dus het hele leven, wat het leven in elkaar steekt, daar schreef ik over. En dus dat is de LP eigenlijk ook. Het is van alles. Wat is wat de stemming ik ben en dan komt er iets. En ik vind dat leuk of niet en dan gooi ik het weg. Maar wat overblijft, het is wel een beetje zo'n mix van alle shit. Of dus, leuke dingen, ja, vooral. Ja, vooral leuke dingen, ja. Zat in het leven, Geert. Ja. Maar toen spelen ze al even, hè? Ja, vanaf een jaar of 14 ben ik begonnen, denk ik. Toen ik jaar 14 was, denk ik, ja. Ja, de eerste snaren. Maar ja, we leven nog steeds gelukkig en we doen nog steeds ons best. Dus nee, we hebben hartstikke veel willen in, dus we gaan nog lekker door. Gelukkig de Stones die staan nog steeds beplanken, dus dat is een... Anne Veenstra ben ik nog wel leuk. 20 jaar verder, hoop ik, ja.
Maar waar is mijn naam trouwens? Stel even de band voor. Ja, dit is Albert op een gitaar. Ik wil Appie neemt. Ook wel Appie, ja, dat maakt niks uit. Daarachter Johan, met die iets blinkende gezicht. En dat is de bassist. Een hele mooie bas, heeft hij trouwens ook. En daar rechts achter het glas daar zit Tom Blokland. Die zit ook al 11 jaar bij ons. Hij is er even uit geweest, maar hij is nou weer gelukkig weer waarom. Dus het oude stel is weer bij elkaar. Dus helemaal dikke prima. Is je vriend aan de club? Ja, absoluut. Ja. Het is echt ook puur een hobby, hè. Dus nee, hartstikke leuk. Met een leuke optreden samen toe. Dus ja. Maar ben je met een specifieke live band? Of is dat gewoon een combinatie met wel lekker studiowerkje? Nee, het is liefst live. Ik vond wel lekker op stap. Vorige week ben ik in een Breda geweest te spelen. Nou, dan pakken we de hele zaterdag even goed met. En de nacht ook. Het café ging wel dicht, maar dan gaat gewoon de deur even. Jim gang dan net dicht. Nee. Dus we doen het puur voor de leuke dingen. Joh. Lekker eruit, lekker spelen. Niet te moeilijk. Ben ik het helemaal mee eens. Mooi om te binnen. We gaan nog meer live hier in deze studio van Noorderwien. Van de album Dubbel en Dwars dus. De Anne Veenstra Band. Live in Noorderwien. Als schapen niet meer blaten, het gras rood kleurt, dan stapt iedereen, hier is iets naars gebeurd. Als slaven niet meer werken, de koning niet meer regeert, dan stapt iedereen dat het tij is gekeerd. Ja, het tij is gekeerd, het tij is gekeerd, ja. En de wolf huilt, ja de wolf huilt, ja de wolf huilt. Zonder tranen, oh, de wolf huilt, de wolf huilt, ja de wolf huilt. En de priester, die doet amen. Als de vos niet meer lacht, de vogel niet meer fluit, dan is het stil in het bos, dan is het sprookje uit. Als er niet meer wordt gelachen, het matras niet meer veert, dan stapt iedereen dat het tij is gekeerd. Ja, het tij is gekeerd, het tij is gekeerd, ja. En de wolf huilt, ja de wolf huilt, ja de wolf huilt, zonder tranen. Oh, de wolf huilt, ja de wolf huilt, oh de wolf huilt. En de priester, die doet amen. Als oude hoer niet meer bestaat, de penis niet meer groeit, dan is er weinig in dit leven wat mij nog boeit. Als het bier niet meer vloeit, de liefde mij niet meer deert, dan stapt zelfs ik, dit gaat helemaal verkeerd. Helemaal verkeerd, helemaal verkeerd, ja. En de wolf huilt, ja de wolf huilt, ja de wolf huilt, zonder tranen. Oh, de wolf huilt, de wolf huilt, ja de wolf huilt. En de priester, die doet amen. Als ik mag kiezen tussen overdosis of snelle trein, dan lijkt mij dat eerste toch wel heel erg fijn. Ach, het leven is een flipperkast, wij zijn slechts een bal. Als de flippers je missen, dan verdwijnt het heelal. Je verdwijnt het heelal, je verdwijnt het heelal, ja. En de wolf huilt, ja de wolf huilt, oh de wolf huilt, zonder tranen. Oh, de wolf huilt, ja de wolf huilt, ja de wolf huilt. En de priester, die doet amen.
rugzak, een kinderfiets. Iedereen weet nog wel iets van toen. De eerste peuk, het eerste bier, de eerste wip. God, waar een genier. Maar het gaat te snel. Veel te snel. Oh, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. De grote liefde, de erge pijn. De dwaze feesten, och zo fijn, ja nog steeds. 30 jaar, dat leek zo oud. Nu ben je opeens al 40 jaar getrouwd. Oh, het gaat te snel. Veel te snel. Oh, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Korte nachten en lange katers. En al die vreselijk stomme flaters. De one-night stands, het foute ontbijt. En je bent weer een stuk geheugen kwijt. Maar het gaat te snel. Veel te snel. Oh, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Dus pak nu wat je pakken kan. Geniet er nooit met mate van. Wacht niet op later, want dat is het al. En 69 is een mooi getal. Maar het gaat te snel. Veel te snel. Ja, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Oh, het gaat te snel. Veel te snel. Ah, veel te snel. Steeds dichter bij de hel. Als Herman klaarkomt, spuit hij in haar smoel. Ze lacht hem toe en dat vindt Herman supercool. Als Herman zijn darmen leegt op haar gladde rug, ah, dan lacht ze nog steeds en dan lacht Herman terug. Oh, ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Herman kan alles in haar kwijt. Ze luistert nooit, stribbelt ook nooit tegen. Ze heeft geen voorkeur voor wel of niet bewegen. Ze is er altijd voor Herman, ieder moment van de dag. Inclusief de altijd aanwezige stralende lach. Oh, ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Herman kan alles in haar kwijt. Ze gaat nooit in discussie. Nee, dat kan ze niet. En hij beseft heel goed dat zij niet geniet. Ze is eigendom van Herman. Ach, ze zijn nooit getrouwd. Het kan Herman niks schelen dat zij niet van hem houdt. Nee, ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Ze lacht altijd. Herman kan alles in haar kwijt. Op een avond ging het mis. Herman beet in haar kont. Ze spat uiteen
Het plastic vloog in het rond. En Herman kreeg een hartaanval. Jongens, wat een mooie dood. Overlijden naast je geliefde, na je laatste stoot. Oh, ze lachte altijd. Ze lachte altijd. Ze lachte altijd. Ze lachte altijd. Ja, toffe band. Heerlijk om ze in de studio te gaan we de Anne Veenstra Band. Anne Veenstra met zijn Maarten dus en Dubbel en Dwars. Dubbel LP, hij moest, hij zoer op vinyl. Dat is hem slagen. En dat ik Anne, wat leuk dat ze even op de bank zitten komst, naar de inleef van die plaatje. En als je ook altijd oerlijk gezelligheid, optredens en dat soort dingen, dat zij dus een beetje live spelen en op paard. Is dat wat die Sabot loekt in de muziek? Natuurlijk, naast het noemen schreeuwen. Ja, die combinatie denk ik van nummers schrijven met de jongens verder uitwerken en dan lekker voor te spelen. Dat is een beetje wat hem draait. Ja, best wel een echte bandman, om dat zo maar Ja, te drukken. absoluut ja. Had dat altijd in bandje spelen of had dat nog wel solo dingen? Ja, ook wel solo dingetjes een paar jaar terug nog. Even, maar goed, de band is weer helemaal compleet en bij elkaar. En, dus dit is stiekem toch wat het allermooiste wat er is. En, maar goed, daarnaast, ik ken altijd solo pad, maar dat doe ik eigenlijk niet meer. Ik vind het veel te leuk eigenlijk. Dus de komende tijd met de band. En zien we later wel weer, als we oud en gries binnen. Maar nog lekker in het busken dus. Ja, lekker in het busken fut. Lekker rijden. Ja. Speel je hem tot het hele land in trouwens? Want je mag zelfs wel eens in Duitsland zitten. Hè? Ja, waarschijnlijk volgend jaar, mei, gaan we weer naar Duitsland toe. We zitten volgend jaar ook weer, ik denk sowieso 3 keer in Breda. Dus Brabant, de hoek is geliefd. Achterhoek, daar gaan we komend jaar weer naartoe. Dus lekker door het hele land heen. Nou, dat vind ik wel heel leuk. Gewoon een dag en nacht weg. En dan kun je zelf ook heen, hoe je niet meer terug in die oude bus. Kun je een beetje door hangen. Beetje vakantie vieren haast. Ja, eigenlijk wel. Dat is wel, ja, dat zijn toch wel de leukste dingen. Squalreisjes en dat nog op die leeftijd, hè? Ja. Ja. Ja, live speel je dus. En alweer plan voor een nieuw album of eerst deze maar even? Eerst deze hebben we ongeveer 40 verkocht van de 200. Dus die andere 160 moet eerst even op en dan hebben we geld om het nieuws te maken. We hebben al heel druk bezig met nieuwe nummers. Dat gaat wel lekker door. Dus vandaag ook de eerste nummer Proost is een nieuwe nummer. En dus we gaan lekker door. En we zien wel wat er ooit weer komt. Het zou wel op zich, ja, vinyl is wel heel mooi. Dus misschien dat er ooit nog wat op vinyl komt, denk het stiekem wel eigenlijk. Maar dan moeten we eerst die andere 160 even slieten. Dan kom je maar weg. Zullen we het zo Ja, ophouden? best genoeg. Hartstikke mooi. Dank u wel. Heel bedankt. Anne Veenstra Band dus. En Dubbel en Dwars. Live hier in de studio. Begin hij het laatste optreden. Dat is van een intrigerende kunstenaresse, producer, zangeres. Zal ik nog wel even terug in. Ze heet Jamila X. En ze had een nieuwe single uit. Live in Noorderwien. Dit nummer is voor iedereen die wel eens sorry heeft moeten zeggen voor wie ze zijn. I got news for you, dat hoeft niet. I ain't got insomnia. I'm not tossing, turning over other people's bullshit. And no approval yearning. I'm not gagging, I'm not afraid. Of toxic comments that some random hater might have made. Oh, you know how it is. I'm a saint, I'm a bitch. What other people think of me is none of my business. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. I'm not living for the haters. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, la, la. I'm not living for the haters. Sorry, not sorry. Not for the haters. Sorry, not sorry. Not for the haters. Sorry. I'm not staring at the ceiling. No cares in my feelings. I'm sorry, just not bothered by the hollow words of others. People talking, no so tough behind your back. I'm a goddamn mermaid. Catch me in the ocean. How about that? Come on, throw your shade now. I really am the face now. Friends and lovers by my side. All the rest is share your way now. Honey, I'm not crying. Baby, I'm not down. Ain't got time for bigger bullshit. Don't like you anyhow. Oh, you know how it is. I'm a saint, I'm a bitch. But other people think of me as none of my business. La la la. La la la. La la la. I'm not living for the haters. La la la. La la la. La la la.
sorry. None for the haters. Sorry, not sorry. None for the haters. Living in myself, tripping myself with your face. I'll fix your love. How could you just shut up? Baby, I'm all that good shit. Look all the way out. Diabolical creatures, diabolical creatures. Diabolical creatures, diabolical creatures. Fuck off. La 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 la, la la la, la la la. I'm not living for the haters. La la la, la la la, la la la. I'm not living for the haters. Sorry, not sorry, not for the haters. But other people think of me as super overrated. Sorry, not sorry, not for the haters. But other people think of me as super overrated. Sorry, not sorry. Ja, naar je single van Jamila X. Ze komt uit Ljouwert. Ja, kunstenares, producers, jongeres. Ik denk altijd, welke fase zit ze op dit stuit, Jamila? Leuk dat ze er best. Welkom trouwens in de sturing. Hoe moet ik die zien hoe kon ik op dit moment? Nou, het is grappig dat je erover begint, want ik heb een hele tijd van alles en nog wat gedaan. En ik vind heel veel leuk en ik kan van alles. Maar ik heb nu eindelijk een vorm gevonden waarin ik al die verschillende dingen kan samenbrengen in één geheel. En nu ben ik gewoon een muzikant in principe, maar dan wel extraordinair. Honey. En daar horen we absoluut van. En daarom haak ik uit nog, ik om dus fantastische muziek maakt. Na je single, klinkt goed geproduceerd. Best al lang bij Dwaande West. Ja, heel lang. Nou, op zich, de single, dat heeft wel even geduurd. Maar de video, dat was helemaal echt een gebed zonder einde. Echt, maak me dood. Maar eindelijk uit. En nu kan de hele wereld er naar kijken. En ik ben er heel blij mee. Wat is het verhaal van de single? Sorry, no sorry. Sorry, not sorry. Ja, dat klopt. Het gaat erover dat je je nooit moet verontschuldigen voor wie je bent. Dus het motto van de single is ook never apologize for who you are. Je moet af en toe sorry zeggen voor de dingen die je hebt gedaan, fouten die je hebt gemaakt, maar nooit voor wie je bent. Want wie je bent kan nooit fout zijn. Within reason. Ik bedoel, Ted Bundy. Maar... Dat is nogal in, hè? Ja, oeh, girl. Maar het gaat vooral om de LGBTQIA+ gemeenschap en het kan niet fout zijn om iemand lief te hebben, toch? Hoe kan liefde fout zijn? Ik denk dat het erger is om te zien als je iemand anders het licht in de ogen niet gunt. Dat is toch erger eigenlijk dan dat je gewoon mensen lief hebt. Is het jammer dat er nog steeds veskes der oergeën maat? Ja, dat is erg jammer, ja. Sowieso, er zijn 71 landen in de hele wereld waar homoseksualiteit nog steeds illegaal is. En 3 landen waar er de doodstraf op staat. Dat is niet best. Dus het is jammer dat het nog steeds moet, maar het is ook wel heel empowering. Je krijgt er ook wel heel veel een soort interne kracht van en motivatie en energie om zo'n liedje te maken en het te zingen. En gewoon iedereen die iets te zeggen heeft, iets hatelijks te zeggen heeft, bitch, ik heb met jou niks te maken. Honey, sorry about it, echt niet. Tongpap. Ik weet dus ambities haast, ik weet dus contact in Amerika haast. Is er nog steeds sprake van dat eigenlijk met dit hele muzikale verhaal de grote oceanen oerworst? Jazeker. Ik ga in 2022 en ik ga dan ook met wat mensen ontmoeten en zo, met mensen meeten. LA, hè? LA, Los Angeles, jazeker. En een van de mensen waar ik mee ga werken daar en ook gewoon die me gaat rondleiden en zo is Ashley Levy. En zij is ook producer van heel veel drag queens die ik heel tof vind. Alaska, Trixie Mattel, Katja, dat soort mensen allemaal. Voor de drag race liefhebbers zijn dit grote namen. Oké. En ze zei tegen mij van, oh kom maar langs en ik introduceer je aan iedereen. Dus ik heb er zin in. Kan ik me heel goed voorstellen. Single, Sorry Not Sorry, is uit. Oorlog te downloaden en te streamen, neem ik on. Welk nummer is het nou dan? Ik heb een nieuw liedje. Deze heet I Wanna Win. Want ik wil gewoon winnen. I wanna win at life. Met spelletjes maakt me niet uit, maar I wanna win at life. En ik heb aan dit nummer gewerkt ook met Ashley Levy. Dus ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. En ik heb er zin in. En met Jamila komt er een einde aan deze aflevering van Noorderwind.
bij deze alvast bedankt voor het harkjen en bedankt voor het zien. En we sluiten al met haar nijste nummer dus, Jamila X. En dit weer Noordwien Live. Don't fuck it up.